Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De stijging van het aantal coronabesmettingen op Curaçao zorgt voor een enorme druk op de medische zorg. Minister-president Eugène Ruggenaat zei vanmiddag dat de situatie heel ernstig is. Er liggen 104 mensen met een coronabesmetting in het ziekenhuis. 32 van hen liggen op de intensive care. Daarmee zit de hele intensive care bijna vol met mensen die corona hebben. Een emotionele Ruggenaat zei dat het ziekenhuis vol is. Curaçao is sinds 24 maart in lockdown. Volgens Ruggenaat moeten de mensen zoveel mogelijk thuis blijven. Het aantal besmettingen neemt de afgelopen dagen sterk toe. Vandaag kwamen er nog meer dan 500 gevallen bij, in totaal 506 besmettingen. Dat is een nieuw record. Er zijn momenteel 3102 besmettingsgevallen op het eiland. Verder zijn er 35 doden gevallen. Als directe maatregel heeft de overheid de avondklok opnieuw aangepast. Per 2 april moet iedereen nu binnen zijn om 7 uur 's avonds in plaats van 9 uur 's avonds. Volgens cijfers die woensdag werden gepresenteerd komt de snelle verspreiding vooral door de Britse coronavariant. De parlementsverkiezingen van 19 maart lijken ondanks strenge voorzorgsmaatregelen tevens te hebben gefungeerd als grote verspreider. Dat zei epidemioloog Izzy Gestenbloed. Volgens hem was van tevoren er al voor gewaarschuwd en hij benadrukt het belang van vaccinatie. Er overlijden nu veel relatief jonge mensen, aldus Gestenbloed, tussen de 20 en 40, maar ook tussen de 40 en 60 jaar. Volgens hem moeten mensen zo snel mogelijk laten vaccineren en verder afstand blijven houden, handen wassen en groeperingen vermijden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.